We zijn vandaag een beetje illegaal over de grenzen van Parkstad heen gegaan. Want we zijn in het Steinerbos. En dat heeft een goede reden, want onze missie vandaag is een heel kleine vereniging eigenlijk. Het zijn maar 5, 6, 7 man. Maar 1 dag per jaar hebben ze 300, 400, 500 mensen op sleeptouw. Ik heb het over dagje uit. In de volksmond vroeger bejaardentocht geheten. Waarbij dus dit jaar 350 chauffeurs en passagiers en begeleidende onderdelen een toertochtje door Zuid-Limburg maken en straks eindigen met een diner. Hier is de lunchpauze in het Steinerbos en hier gaan we kijken hoe het ervoor staat. Er is één mevrouw die de dagje uit al van begin af aan heeft meegemaakt. Die mevrouw zit hier naast me, dat is een hele bijzondere dame, 93 inmiddels. Die heel veel goed heeft gedaan voor heel veel levens. Ook voor dat van mij trouwens, maar dat terzijde. Jo Vis. Jo, jij bent denk ik de enige in de hele karavaan die dit echt van begin af aan heeft meegemaakt. Ja, dat ben ik dus van begin af aan meegemaakt. Ja. Met papa en meneer Absel en meneer Vossen, daar zijn we mee begonnen. Ja, want je had toen een actieve rol. Je deed heel erg veel, maar je ging op de maandagmorgen, als de tocht vertrok, zat je aan de telefoon om de mensen op te vangen die niet opgehaald werden. En dan moesten we dus naar de Kalderborn, dat was toen nog heel lang weg, en moesten we de fiets pakken en dan hard rijden naar de Kalderborn. Daar vertelden dat de mensen niet waren opgehaald. Dan kwam er een reserveauto en die ging de mensen dan weer ophalen. Ja. Nou ja, en dan ging je met de bezemwagen achter de hele karavaan aan. Ja, dan hadden we een busje van Bastiaans en mijn man die deed de bezem aan de wagen ophangen. En dan hadden we de bezemwagen, dus dat we het laatste weg moesten. We hebben het 1 keer gehad dat onderweg iemand pech had en dan deden wij die mensen in het busje meenemen. Ja. Nou ja, goed, je bent inmiddels wel al een paar jaartjes met pensioen. De hoeveelste keer ga je nu als passagier mee? Ja, dat is toch, hoe lang weet ik niet precies. Ik heb eerst met de bezemwagen gereden, toen zelf gereden met de auto en daarna zijn we bij papa in de wagen gegaan. Ja, dus dat is er, noem maar al die jaren op. Ja. Alleen met de coronatijd is het gestopt. Ja, wat een tijd hè joh. En nu zit je hier in het Steinerbos, dat hebben ze goed voor elkaar hè? Ja, dat is heel erg leuk, ja. Eet lekker je broodje op, drink je koffie en nog een hele fijne dag. Met Sjaak zal het wel lukken hè? Dat zullen we zeker doen. Okay. Hè? Je groetjes. Huub Lene is er vuurzitter van dagje uit. En Huub doet deze tijd ook al gaat jurkjes, hè? Ja, ik ben de eerste keer mogen metgaan in 1996. Toen was ik stadsprins van Heerlen. En dat was gebruikelijk. En dat was meneer Pelt senior. Dat wat zag, ben zo prins bent geweest, moest ook metgaan met de stichting dagje uit als chauffeur. Als chauffeur. Ja, Fred, en zo ben ik blijven plekken aan die stichting vanaf 96, dus zo lang kon ik al met. Ja. In die jaren is natuurlijk heel erg veel veranderd en gebeurd. Maar nu, anno 2024, kreeg ze toch nog immer spits om dat dagje uit te organiseren. Maar daar kun je nog al bij kijken. Hè? Ja, ik moet ook zeggen, het werd ook immer moeilijker. En toen merk je ook aan de senioren, de vragen ze waar gun voor dit jaar waren ons nog gemunt. Nou, dat was er een vaste plek in de Eifel, waar we dan samen de lunch nuttigen. Toen is de watersnood toch geweest, dus toen zijn we dat 2 jaar niet kunnen komen. We hebben corona gehad. En nu hebben we weer gebeld, nog gemunt, hè. Van, zou het mogelijk zijn
winst kunnen dat. Ja, maar dan moet voor winst zaalhuur gaan betalen door. Dan moet spoedskosten gaan betalen, et cetera, et cetera. Dus op dat moment is al 1700 euro kwijt. Ja. En dan, ja, dat gaat gewoon weg niet. Daar hebben we het budget niet voor. Dus voor zin moeten we uitweken. Ja. En dan ben ik voor dat vrij in deze locatie terecht kunnen. Ja. Want ja, Stein, dat is, ik denk niet dat er al eens zo noordelijk zit geweest met de bejaardentocht. Nee, we zitten echt in het noorden van onze tocht. Hè. Noordelijke zijn we nog nooit geweest. Ja. We hebben het altijd gekregen op Zuid-Limburg en de Eifel. Vorig jaar de eerste keer hebben we ook een Zuid-Limburgse route gehad. Maar die was geweldig. Ja. Toen hadden we alleen geen plek waar we samen de lunch kosten nuttigen. Maar het was zo geweldig weer. Dus we hebben strongs geluk gehad. Dat ze van allemaal boete hand kunnen doen. Alleen dat risico kost van hem niet nummer. Dus dat is het laatste moment. En we hebben dit jaar eens een heel andere route. Ja. Nou, de Maaskantje is ook prachtig, hè? Prachtig. Ik huur ook aan de mensen die zeggen, het is toch wat schön, Oost-Limburg is toch wel fijn om mee door Gent te varen. Ja. Huub, de best nu met een klink 400 man onderweg naar me We zijn met 350 man onderweg, ja, dat klopt. En deze middag gaan ze weer lekker wierkoetsen door het Limburgse land. En dan eindigen we bij Van der Valk Heerlen. Ja, bij Van der Valk sluiten we af met een gezamenlijk diner. En daarna wens voor de senioren weer een behouden thuisreis. Ze werden ook netjes door de chauffeur naar huis gebracht. En dan hoeven we Gidderingen in goede gezondheid volgend jaar weer te mogen zien. En dat ze weer mogen metgaan. Ja. Huub, de best een moeilijkmaker hebben van de Blauwe Schuut, de best Prinsgeweer. Misschien nog even een wervend statement voor chauffeurs en vrijwilligers. Ja, het wervende daarvan is het einde van de dag. De lach en het plezier wat ze die mensen als gebrachte dag, dat biedt ik een gans jaar bij. En dat is mijn boodschap. De mensen denken, oh, ik ga met senioren op stap. Jongens, er weet niet welk plezier dat ze die lui deed. En zeker in het kader van, ze zagen wel over ziektes, maar eenzaamheid is een ziekte die is niet te onderschrijven, ook niet bij een dokter. En dat mag ze hij met. Te helpen vier dat hij niet meer is, hij kan zich in de dag amuseren. Ja. En vier als chauffeur, dat huis ook van Gidderingen, Frits, die zagen van, wat wordt een geweldige dag. Merci dat ik ga morgen metgaan. Ja. Hup, Loesternorm. Dankjewel, Huub. Geer gedaan. Dank je. Er gaat ook altijd een hele motorbrigade mee. Die escorteert als het ware de hele stoet. Geeft knelpunten aan enzovoorts. Een van de Hells Angels daarvan is Cor Hoebe. Ook geen onbekende in de carnavalswereld. En bekender nog om zijn snor dan om zijn Venlo's dialect. Cor, wie lang doe dit nu? Dan moet ik zeggen, ik denk een jaar of 2023. Oké, ja. Want toen ben je een motorfanaat, ik was het niet, maar de ben je een motorfanaat. Ik ben hartstikke motorfanaat, ik ben hartstikke gek van motoren. Niet alleen van de motors, maar ook het onderhoud en het verkoop daarvan. Bovendien heb ik in mijn job ook veel motor gereden natuurlijk. Ja. En ik gewoon jaarlijks een 14-dagse vakantie op de motor, daar reden we zo'n 4.500 kilometer het vorig jaar. Oké. Nou ja, en dan met dagje uit, dat is dan ook inmiddels voor dich vaste prik. En dat, wat doe je er nu precies? Alleen de knelpunten? Of? Nou, de knelpunten werden afgezet, zodat chauffeurs die niet bekend zijn, dat die de goede route nemen. Verkeer regelen, dat is er eigenlijk niet bij, want daar moesten bevoegdheden voor hebben. Hè. Maar de aanwijzingen, de lui, immers heer, die volgen ons allemaal op. We hebben gele jasjes aan. Maar nogmaals, de bevoegdheid om het echte verkeer te regelen. Nou, ik heb zo'n hoop bekeken. Dan moest politie, vergunningen, toestanden. Maar de chauffeurs die in die auto's zitten, zijn picobel opgeleid en die volgen de aanwijzingen. Dus ik heb nog niet gehoord van enig mankement. Ja, oké. En nou ja, wanneer er niets gebeurt, dan is het gewoon een relaxed dagje op de motor. Absoluut. En dan vanavond gezamenlijk lekker eten. Ja. Hey, dankjewel en nog veel plezier deze middag. En val niet. Dankjewel. Ik zit naast Servé Kuijer, een niet geheel onbekende parkstadter. Servé passagier of chauffeur? Nog chauffeur. Maar ik heb geluk vandaag dat ik
3 gasten die alle 3 boven de 90 zijn. Dus ik ben een jongske. Oké. Dames, heer. Ja, is het leuk bij meneer Kuijer in de auto? Ja. Een betere konden we niet vinden. Hij is gezellig, hij is leuk. Hij heeft een dikke beurs, hij heeft een mooie auto. Dus wat willen we nog meer? Ik geloof niet dat ze hij nog geen toe te voegen aan Saveerva. Als die pap, de grondlegger van dit zou huren, die zou nog zo lachen, ja. Nog veel plezier deze middag. Hè. Jan Horstels van de Busplus. Jan, dat is ook een vrijwilligersverhaal, zeg maar een soort buurtbusje, belbusje. Ja, nou, we zijn een stichting eigenlijk. En we hebben ons dat aangetrokken. We wisten tot de lui, ja, die moeten achter dat de geranium moet komen, zeg maar. Ja. Hè? En de gemeente die zei het wel, en alle gemeenten zeiden dat, ja, we moeten er voor de ouderen zijn en dit of dat. Maar hoe brengen ze het in praktijk? Maar dat gaat niet zo gemeentelijk. Ja. En toen hebben we zelf een bus aangeschaft, wel met behulp van de gemeente. En dan gaan we elke dag met de auto's ergens naartoe. Ja. En we hebben nu 210 leden. Ja, de mensen vinden het geweldig. Het is zelfs zo dat je door Bus Plus zijn er koppeltjes ontstaan. Die eerst eenzaam waren en nu een koppeltje zijn. Ja, dat is heerlijk om te doen. Ja, maar goed, wij vinden het ook geweldig. Ja, maar goed, het gaat vandaag natuurlijk even om over het dagje uit. Misschien, want ik geloof dat de mensen misschien niet helemaal duidelijk is. Je krijgt gewoon van de hele dag hier een routebeschrijving. Die is niet dwingend, dat is geen speurtocht of zo. Nee. Maar kun je eens even uitleggen hoe dat... Het is zo, mensen krijgen, zoals u zelf zegt, een routebeschrijving. Maar daar hoef je je niet aan te houden. Je weet zelf ook wel een paar leuke plekjes. Maar op bepaalde punten, zoals hier en straks bij Van der Valk, ja, dat staat vast. En de rest mag je zelf invullen. En vandaag heb je een volle bus? Wij hebben vandaag een volle bus en we zijn zelfs met 3 privéauto's rijden we mee. Ja, je doet het voor die ouderen. Hè? Ik zeg altijd zo, dat wordt vaak vergeten, want ouderen zijn wel onze opbouwers. Hè? Klopt. Zonder ouderen niks. Hè? Ja. En er wordt eigenlijk veel te weinig bij stilgestaan. Ja. Marjan Hawinkels is secretaris en is eigenlijk het zenuwcentrum van het hele gebeuren. Volgens iedereen is er eenstemmig over. Marjan, kun jij ons een indruk geven van wat er allemaal vooraf gaat aan maandagmorgen 9 uur als de karavaan in beweging komt? Ja, ik kan een kleine indruk geven. Het begint met het inschrijven van de senioren. We hebben verschillende aanmeldpunten, vooral de bakkerijen Vonkens en nog wat kleinere aanmeldpunten. Daar mogen de mensen zich 4 weken lang inschrijven. De mensen komen sowieso bij de bakker, dus we vonden dat wel een hele handige plek om dat te doen daar. Dus mensen schrijven zich in, dan ga ik weer alles ophalen. Dan ga ik iedereen verwerken in een Excel-mapje. En van daaruit gaan we kijken hoeveel chauffeurs we hebben, die zichzelf al hebben aangemeld via onze site. En dan ga ik langzaam alles senioren inplannen in de auto's. En daar waar nog misschien een student van het Zorgacademie Parkstad nodig is, die wordt daar ook daarbij gepland. Dus dat is dan eigenlijk de tweede grote stap. En de week voordat we starten, dan krijgen we ontzettend veel wijzigingen binnen en die moeten dan ook weer verwerkt worden. En ondertussen zet ik de mannen aan het werk die dan bezig moeten zijn met de route voornamelijk, met de koffieplekken en dergelijke. En zo langzamerhand krijgt het vorm en kunnen we starten. Ja. Nou ja, en dan moeten er op zondagmiddag nog een paar broodjes worden gesmeerd. Klopt, nee, elke zondagochtend om 8:30 staan we weer allemaal paraat. En dan zijn er 1100 broodjes dit jaar zijn gesmeerd met 3 lagen beleg. En dat wordt mooi ingepakt, dat wordt in zakken gedaan. Aan die zak wordt het autonummer van de chauffeur geklikt, zodat die maandagmorgen de juiste broodjes heeft. Ja, we vertrekken tegenwoordig vanaf het Pancratiusplein. Het mooiste plein van het zuiden, zeg maar. En vanaf dat moment is jouw rol wat relaxter? Of moet je ook de hele dag nog stand-by zijn en
ingrijpen? En... Nou, op het moment dat iedereen vertrokken is, en ik streep dat af. Elke auto heeft dat autonummer, dus ik streep af. Als alle autonummers afgestreept zijn, dan ben ik helemaal blij. En dan kan ik relaxen. Maar dan stap ik in de laatste auto, samen met René Graat. En dan lossen we alles op wat onderweg gebeurt. We kunnen dan ook de ambulance roepen of we kunnen kijken als mensen verkeerd gaan. We zijn de allerlaatste auto, we sturen dan ook de motoren, sturen we weer op pad. En dan blijf je eigenlijk de hele dag stand-by. Ja. Maar je doet er goed werk mee en vanavond ga je met een voldaan gevoel naar je mandje. Iedere keer weer. Het is een hele hoop werk, maar als ik de mensen op 's avonds na Van de Valk zie lachen en bedanken, dan is mijn dag helemaal goed. Dan kan ik er weer van een heel jaar tegenaan. Hou dat vooral lang vol, Marianne. Dankjewel. Dat ga ik doen, dankjewel.